Hala julle, ik ben gewoon maar gebaas. Ik kan, ik wou, ik ben gewoon droog maken. Daar gaat het. Zie je laten zien, hoe maken mensen haar droog. Ik maak het zo. Ik maak het zo, ik maak zo. Dat is makkelijk. Om je punten droog te maken. Allemaal vast dat er echt op nog. Dat lijkt voor mij zo. Oh, mijn gevaar staat er echt hoog. Ik gebruik 2 examples. Ik gebruik dit na. Zo dat is hier wat ik maak. Ik heb waar. En ik doe afspelen. En die moet ik gewoon. En zo en dan moet ik gewoon. Hoe kan ik gaan? En dan moet ik gaan. Tadi aku tuh lagi foto, suka milakan sini mam. Nah. Ini dari nol. Lika, ada right lika. We gaan nou nog op dansen. Dat is bij expensive, ik moet van die gewoon te vallen.